Slecht kunnen lezen of schrijven, het komt nog steeds voor. Mijn baas zegt, Jaco, je ziet al zo vaak het woord expeditiebon. Maar je schrijft het elke keer verkeerd of op een andere manier. En daar heb ik last mee. Sluis gaat nu als eerste gemeente in Nederland een proef doen die zich richt op ouders van jonge kinderen. En verder in deze Zeeland nu. Vragen naar sterfte van mosselen en kreeften. En brandweerman uit Woudenberg steekt een handje toe. Goedenavond. Sluis gaat een proef doen met een andere aanpak van laaggeletterdheid. De proef moet informatie opleveren voor alle gemeenten in ons land. De focus van de nieuwe aanpak komt te liggen op ouders in het gezin waar lezen en schrijven moeilijk gaat. Een goed idee vindt de Zeeuwse taalambassadeur Jaco Herrebout, want hij spreekt uit ervaring. Eindelijk vrij. Chippies, goedenavond. Hier kan ik hier een kamer krijgen? Jaco Herrebout in de Biep van Oostburg. Als kind kwam hij er niet vaak, want lezen en schrijven is hem lange tijd slecht afgegaan. Mijn baas zegt, Jaco, je ziet al zo vaak het woord expeditiebon. Maar je schrijft het elke keer verkeerd of op een andere manier. En daar heb ik last mee. Door zijn baas bij sociale werkvoorziening Dayton ging hij weer de schoolbanken in. Die zag dat Jaco meer kon dan Lasse alleen. Hij leerde beter lezen en schrijven. Ik ben werkzaam in Hulst, in het magazijn. En als je goederen moet inpakken, uitpakken, heb je zoveel letters en woorden die je moet controleren en cijfers en zo. En dat gaat mij een stuk makkelijker af. En dat brengt gewoon heel veel goeds. Sterker nog, hij is sinds kort taalambassadeur. Hij wil laaggeletterdheid op de agenda krijgen en houden. Jaco is dan ook groot voorstander van de proef die gaat lopen bij de gemeente Sluis. Die gaat als eerste en enige Zeeuwse gemeente zich meer richten op het hele gezin waar problemen met lezen en schrijven spelen. Dus aandacht voor kinderen, zeker, maar ook meer focus op hun ouders. Dat is belangrijk omdat als ouders kinderen krijgen, dat ze voorlezen. En dat begint eigenlijk al in de eerste 1000 dagen. Het is heel belangrijk dat een baby in aanraking komt met taal. En dat is door middel van lezen, maar ook door middel van heel veel mee te praten. Vanaf 2025 zijn gemeenten zelf verantwoordelijk voor de aanpak van laaggeletterdheid. Nu is dat nog het Rijk. De ervaringen die Sluis de komende tijd op gaat doen, kunnen ook van pas komen in andere gemeentes. Jaco hoopt vooral dat meer mensen de stap durven zetten. Kom uit de kast, zeg help me, ik ben laaggeletterd. Tegen je omgeving, tegen je vrienden, tegen je baas. En dan kunnen ze je helpen. En je kan altijd naar de Biep, dan kunnen ze je ook helpen. Ja, ik praat erover verder met verslaggever Esme Berg. Esme, Sluis gaat nu een proef doen, maar hoe groot is het probleem nu? Kijken we even in Nederland, daar van de groep 16 jaar en ouder is bijna een vijfde laaggeletterd. Dat is 2,5 miljoen inwoners. Kijken we specifiek even naar de gemeente Sluis met die proef, dan gaat het om 13% van de inwoners. Spreken we van ongeveer 3000 inwoners. Ja, toch nog een behoorlijke groep, toch? Zeker. Hè? Ja, we hoorden in het verslag Jaco praten over de gevolgen voor hem. Maar wat komen jullie nog meer tegen? Ja, laaggeletterden, even om misverstanden te voorkomen, zijn natuurlijk mensen die wel kunnen lezen en schrijven, maar niet goed genoeg. Ja, en dat heeft gevolgen voor, dan kan je niet helemaal goed meekomen in die samenleving. Heeft gevolgen voor als je een opleiding gaat doen, een baan zoekt. Maar ook als je dingen wil regelen, zoals geldzaken of zaken voor je gezondheid. Dan zijn die brieven toch een stuk moeilijker om door te komen. Deze proef die gaat zich richten echt specifiek op ouders in jonge gezinnen. Denk je dat dat anders gaat zijn, dat dat gaat helpen? Nou, het is niet de eerste keer dat we hier bij Omroep Zeeland aandacht besteden aan die laaggeletterdheid. Docenten hebben ook al eens gezegd toen het over kinderen ging van ja, als ouders met hun telefoon op de bank gaan zitten als voorbeeld, dan gaat het niet snel verbeteren. Dus ik denk dat het echt heel goed en verstandig is dat die ouders erbij betrokken worden. Want lezen en voorlezen doet ook lezen en voorlezen en dan verbetert het sneller. Maar ja, moeten die ouders natuurlijk wel gaan doen. En de telefoon opbergen inderdaad. Esme, dankjewel. Het blauwtongvirus is mogelijk op een tweede plek in Zeeland opgedoken. Nadat het virus een paar dagen geleden mogelijk werd gevonden in Sint-Philipsland, is er nu ook een vermoedelijk geval in Sluiskil.
Blauwtong komt voor bij schapen, koeien en geiten. En vorig jaar veroorzaakte de ziekte in heel Nederland de dood van tienduizenden schapen. Bij de besmettingen in Sint-Philipsland en Sluiskil gaat het nog om een vermoeden, want bloedonderzoek moet nog bevestigen of het daadwerkelijk om het virus gaat. Dierenartsen melden een nieuwe uitbraak in voornamelijk het oosten en zuidoosten van Nederland nu nog. Want het blauwtongvaccin werkt mogelijk toch niet zo goed als gehoopt. Ga nooit alleen de zee in. Ga niet verder dan de paalhoofden. En pas goed op voor de stroming! Daar is hij dan toch nog even, een reminder van de reddingsbrigade. Pas op dat je niet verdrinkt als je in zee gaat zwemmen, want het gevaar ligt op de loer. Omdat mensen niet opletten. Gewoon niet opletten. Het water is kouder dan normaal omdat het zo lang koel is gebleven. Mensen hebben geen idee wat voor kracht er achter golven en stroom zit. Natuurlijk weten de meeste Zeeuwen wel hoe ze moeten zwemmen. Hè. We kennen de stroming, we weten hoe ver we het water in kunnen. Maar hier denk je misschien niet zo snel aan. Dat er een hele sterke onderstroom kan staan. Dat je dus echt letterlijk van je voeten afgeslagen wordt, onderuit wordt gehaald door een golf. Let daarop. Belangrijk. De reddingsbrigade waarschuwt ook dat mensen goed moeten kijken naar eb en vloed, want dan weet je tenminste welke kant je opdrijft. En ook voorbijvarende schepen creëren soms grote golven die mensen kunnen verrassen. Er moet een groot onderzoek komen naar de Oosterschelde. Wetenschappers maken zich zorgen om de sterfte van bijvoorbeeld kreeften en mosselen daar in het water. En daarom wil Wageningen Marine Research een groot onderzoek doen dat 4 jaar gaat duren. Vanuit verschillende kanten werd afgelopen jaar de noodklok geluid over de toestand van de Oosterschelde. Vooral de schelpdiersector merkt dat het niet goed gaat met de zeearm. De hoeveelheid kreeften die afgelopen jaar werden opgevist was veel minder dan voorgaande jaren. Onderzoek daarnaar heeft nog niets opgeleverd. Ook de mosselsector verwacht dit jaar veel minder oogst in de Oosterschelde. Opvallend is dat het onderzoek breed gedragen wordt en veel verschillende gebieden moet gaan beslaan. Zowel bijvoorbeeld de recreatiesector als de schelpdiersector zijn dringend op zoek naar antwoorden voor de huidige situatie. En daarom moet er dus een groot onderzoek komen. Het voorstel voor het onderzoek moet nog worden goedgekeurd door het ministerie en zou dan in januari van start moeten gaan. Herinnert u zich nog die ontploffingen voor het opruimen van de Middensluis in Terneuzen? Ook onder water zijn nu alle resten van de oude sluis in Terneuzen opgeruimd. En in plaats daarvan is er nu een nieuwe brede sluis gekomen waar grotere schepen doorheen kunnen varen van en naar Gent. De officiële opening van de nieuwe sluis, zoals die ook echt heet, is in oktober. Op het sluizencomplex is het trouwens momenteel wat hinder, aangezien er een storing is bij de Noordbrug. En dit is Bobby. Het meisje is vandaag uitgeroepen tot 40.000ste inwoner van de gemeente Goes. Een mijlpaal voor Bobby en haar ouders natuurlijk, die we van harte feliciteren. En kleine Bobby draagt trouwens de achternamen van allebei haar ouders, want dat is vanaf 1 januari van dit jaar mogelijk. Maar Bobby is ook een mijlpaal voor de gemeente Goes zelf. 40.000 inwoners, dat heeft onder meer tot gevolg dat de gemeenteraad na de volgende verkiezingen in 2026 mag uitbreiden van 24 naar 26 leden. Veel mensen gaan lekker met de voeten omhoog als ze een weekendje in Zeeland zijn. Maar dat gaat niet op voor Kees van Lambalgen, ondernemer uit het Utrechtse Woudenberg. Kees is 1 keer per maand vrijwillige brandweerman in Katzand. En hij rukt natuurlijk mee uit als er brand is. Maar hij kan het ook niet laten om zich te bemoeien met de toekomst van de post Katzand. Nou, kijk aan, hier gebeurt het allemaal. Gelijk in de front mijn kleding, dus het is bij spoed naar binnen sprinten, aankleden en gaan. Zodra we hier zijn wordt eigenlijk altijd geoefend. Ja, het laatste weekend dat ik hier was het 2 keer uitdrukken. Je zegt als ik hier ben, want normaal gesproken woon je ergens anders. Ik woon in het mooie Woudenberg. 1 keer in de maand verblijven wij een aantal dagen in Katzand. En dan ben ik beschikbaar voor de brandweer in Katzand. Dus dan kan ik me gebruiken. Mijn vrouw heeft hier familie wonen. En daar doen we mantelzorg bij de tante die jeugddementie heeft, zeg maar. En daarmee was er 24/7 alles zorg in huis van vrienden en familie. En dat rooster draaien wij ook mee. En vandaar dat wij inderdaad hier eens in de maand in Katzand verblijven. En we kwamen erachter dat het best wel knijp was met de vrijwilligers hier in Katzand. Ja, dan is het natuurlijk gek als je opgeleid bent en overal kan voldoen en hulp kan bieden, om je niet aan te sluiten. Dus we hebben contact gezocht met Katzand, zowel mijn vrouw als ik. Nou dragen wij ons steentje bij in de post Katzand op het moment dat we hier zijn.
Dat is echt kei en keihard nodig. En het is nog steeds kei en keihard nodig. Het is natuurlijk een gebied wat dun bevolkt is, zeg maar. Er zijn natuurlijk veel woningen gekocht door recreanten, hè, door de zuidenburen en de oosterburen, zeg maar, die natuurlijk hier veel verblijven. Dus de doelgroep waar je vrijwilligers uit wil halen, wordt daar steeds kleiner. En ja, er zijn maar 6 vaste vrijwilligers, zeg maar, die hier de post draaiende houden. Nou ja, op een auto moeten er al 6. Hè. En wij hebben dan hier in Cadzand dan dat je met 4 mag uitdrukken. Maar ja, wil je het goed geregeld hebben, moet je er 18 hebben. Kees zet zich ook in voor betere huisvesting van de post in Cadzand. Want de kazerne kan namelijk ook wel wat aandacht gebruiken. Ook daar hebben we met de brandweerorganisatie ook wat contact over gezocht. Van, hey, luister, er moet hier toch echt wel wat gaan gebeuren. Want ook het welzijn speelt natuurlijk erg mee van de vrijwilligers. Het is alleen zo dat het vastgoed is in eigendom van de gemeente. Dus de bal ligt eigenlijk in die zin bij de gemeente. En die gesprekken zijn ook gevoerd. Ja, dat loopt nu. Er zijn wel natuurlijk politieke processen die soms langdurig zijn. Ik als ondernemer vind dat vaak lastig. Dat kan het misschien altijd wel wat sneller. Maar dat is een traject waar we wel nu hard mee aan het werk zijn. Ja. Ja, nu staan we op een plek waar mogelijk een potentiële kazerne kan ontstaan. Een plek, geen nieuwe kazerne, maar een andere kazerne. Een lokale ondernemer die betrokkenheid heeft getoond. Heeft gezegd van, hey, wij hebben nog een pand, is geschikt als brandweerkazerne. Kunnen we nog geschikter maken. Zeer interessant, zowel financieel als effectief voor de brandweer. Om hier misschien een nieuwe kazerne of een andere kazerne te initiëren. Nou, de gemeente heeft tot nu toe helaas nog niet heel positief gereageerd. Zit natuurlijk een beetje met financiën in de maag. Maar wij zijn toe aan een andere kazerne, een betere kazerne dan we nu hebben. De gemeente Sluis laat weten dat er eerst gekeken wordt naar de huidige locatie. Die moet inderdaad aangepast en verbouwd worden. Tijdens de verbouwing komen er tijdelijke units te staan, van waaruit de brandweer Cadzand zijn werk moet doen. Zon en bewolking wisselen elkaar af vandaag in Zeeland. Maar met een temperatuur van tussen de 20 en 24 graden kan je heerlijk gaan zeilen of nog best naar het strand. Vannacht valt er wat regen, dat is een opmaat naar morgen. Misschien dan ook wat onweer. Maar daarna volgen een zonnige woensdag en donderdag en valt het dan met de neerslag voorlopig wel mee. En kijk voor meer nieuws op onze site, onze app en kijk ook naar onze social media kanalen. Nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.